Bomen, water, ideaal terrein voor bevers. We zijn nog geen 5 minuten op pad of we komen ze al tegen. Je ziet daar die drijvende hoop rommel, lijkt het. Hier, die rechtsvoor, ja. Aan de overkant in het ooibos. Mhm. En dan moet je even kijken wat erop zit. Ja, Bevers. ja, dat is gelijk een mooie vangst. Waarom zitten ze daar? Het is zo'n burcht waar ze bovenop zit. Oh ja. Het water staat normaal 4-5 meter lager. Maar ze zitten nu op het dak. Onze camera's kunnen niet echt dichterbij komen, maar gelukkig komt natuurfilmer Stijn net aan. Zie je, Stijn? 2 waarschijnlijk. Daar, op dat hoopje. Ja. Ritje even vastplakken. Kan iemand mij helpen? Met een paraplu vasthouden, zodat ik de wind uit de telelens hou. Bevers blijven bij elkaar, mannetje, vrouwtje? Nou, het zal wel net zoals alle dieren zijn dat ze, dat ze bij elkaar blijven. Maar als de jonge bevers het huis uit worden gezet, die moeten op zoek naar een nieuw territorium. En dat kan zijn door weg te zwemmen naar een plek waar nog geen bevers zitten. Of een andere mannetjesbever of een andere familie de tent uitvechten. De bever stond jarenlang op de lijst met bedreigde diersoorten. Maar nu gaat het zo goed dat ze steeds verder landinwaarts trekken. Hierachter ligt de Nijmeegse stuwwal en daar heb je ook van die kabbelende beekjes. En midden in het dorp zijn ze daar dammen aan het bouwen. Nou ja. En dat zorgt wel voor koppijn bij de gemeente, omdat die gewoon de woonwijken onder water dreigen te zetten, een fietstunneltje onder water dreigen te zetten. Maar midden in het dorp een dam bouwen? Ja, ja. Dat is toch, hadden we toch vroeger ook niet kunnen Nee, bedenken, dat dat je een bever in een dorp een dam ziet bouwen? Ja. Verderop schijnen nog meer bevers op hun burcht te zitten. Stijn blijft nog even hier met stagiaire Iris. Een stel nijlganzen komt de bevers provoceren. Onwijs agressieve beesten, die nijlganzen. Het zijn echte baasjes. Maar die bevers die zijn redelijk onverstoorbaar. Ze zijn bepaald niet onder de indruk. Nou, toch wel. Zeg je dat? Toch even geschrokken van een opstijgende nijlgans. Dat is wel het leuke, als je gewoon een tijd ergens gaat zitten en gewoon niet veel beweegt en rustig afwacht, dan gebeurt er altijd van alles. Alleen je hebt gewoon geduld nodig en rust. Veel bevers schuilen nu op de daken van hun burcht. We hopen ze vanaf het water goed te kunnen zien. Nou, je ziet het, hè. Waar jouw peddel in haakt, Ja, daar zie je nog de knaagsporen. dit hier. Ja, dat is van vorig jaar. Ja. Ja, afgelopen jaar, 2019. Die heeft hij omgeknaagd. Ja, en die is hier omgeknald. En hier voor je neus, daar heb je die schuine hangen. Dat is een beetje een mislukt projectje. Oh, die daar tegenaan staat. Ja, dus daar heeft hij weinig aan gehad. Want wat wilde hij daar dan eigenlijk mee? Nou, de enige reden dat ze bomen opzagen hier, of omknagen, Ja. dat is als je naar boven kijkt, daar zit het lekkerste. Daar zit het verse hout, de verse twijgjes, de verse knoppen, de verse bast. Samen met grote grazers zoals Konix en Galloway-runderen houdt de bever het bos open. En je hebt een soort van die potloodpunten van 20, 30 centimeter hoog. Die lopen in het voorjaar weer uit. En die grazers, die vinden dat verse aangroeisel heel lekker. Ja. Zijn jullie daar blij mee? Ja, want het water stuurt op door al die bomen. Ja. Dus er mag maar een bepaalde hoeveelheid bos groeien. Want het water moet door kunnen stromen. Ja, en die bever, samen met die andere grazers, die helpen ons daarbij. Ja. Gingen we nog even naar de overkant Ja, we gaan even naar de proberen te overkant. komen? Proberen te komen, In tegen de wind deze in. barre Eerst omstandigheden. even achteruit Ja, tussen de bomen uit zien te komen. oké. Naar die kale punt, hè? Ja.
Goh, wat een ondergelopen gebied, zeg. Ik vind het toch wel indrukwekkend, hoor. De bevers verstoppen zich goed. Ik zie wel verse knaagsporen, maar geen bever. Terwijl wij verder peddelen, heeft redacteur Erik al wel weer een bever in de smiezen. Hij neemt Stijn ermee naartoe. Ik zie hem niet zitten. Ik zie hem niet. Ja, ik zie hem. Oh, wacht, ja, ik zie een hele grote hoop. Als je hier staat, kijk je precies tussen Ja. de bomen door. Is dat hem? Dat is hem, die bult. Die hobbel? Ja. Oh, ja. Ach. Hij tilt zijn kop een beetje op. En deze bever deelt zijn territorium hier kennelijk met een roodborst.